De dieren lijden en hun gejammer vervult de lucht. De bossen vallen ten prooi aan vernietiging. De bergen worden opengescheurd voor de metalen die in hun aderen groeien. En de mens looft en prijst degene die de natuur en aan de mensheid de grootste schade berokkenen. Leonardo da Vinci. Vervuiling van het milieu, stijgende zeespiegel, klimaatverandering. We horen en zien het allemaal. Maar wat doen we eraan? Ik hoor het je al zeggen. Eigenlijk niet zoveel. Nederland, wij moeten wat doen. Ik zie het zelf ook terug. Even met je vrienden naar de McDonald's in je tussenuur. Onderweg naar huis, je eten opeten. En denken, oh, dat lege zakje kan ik wel op de grond gooien. Het heeft toch geen effect. Niemand die zal het merken. Geen consequenties. Wij jongeren zijn de toekomst. Maar als dit zo door blijft gaan, is er geen toekomst. Wij zijn hier vandaag in Middelburg in Zeeland. Als dit zo doorgaat, is er alleen nog maar zee over en geen land. Nederland, wij moeten wat doen. Ja, ja, ik weet het. Daar gaan we weer. Ik weet het wel. Dit zijn de uitspraken van jongeren als je het over deze onderwerpen hebt. Ze weten het allemaal, maar in praktijk zien we er niks van terug. Nederland, wij moeten wat doen. Ik vraag me af, weten de jongeren nou echt niet wat voor effect ze hebben? Of willen ze gewoon geen toekomst? Als wij een toekomst willen hebben, moeten we dit samen doen. Want alleen gaat het niet lukken. Nederland, wij moeten iets doen.